Nooit gedacht, de Korenmolen in Merselo heeft de 150 uurs marathon erop zitten. Tweede Pinksterdag, de dag van de wind, hebben de wieken gedurende 6 nachten en bijna 7 dagen exact 50.410 maal een omwenteling gemaakt. Burgemeester Hans Gillissen was om 3 uur aanwezig om de vang er weer op te zetten. De burgemeester sprak over het feestelijk gebeuren, het 150-jarig bestaan en feliciteerde de molenaars. Er werd gezongen en geklapt op de wijze van Lang zullen ze leven, gespeeld door de fanfare, terwijl de 4 molenaars met een vermoeide en zeer tevreden blik ieder een fles champagne in ontvangst namen. 150 uur gedraaid. Hoe hebben jullie het gedaan? Nou, wij hebben een schema gemaakt waarin we de taak een beetje verdeeld hebben. We hebben blokjes van 4 uur gemaakt en die hebben we met z'n 4 verdeeld. Maar alleen in de nachten hebben we 2 blokjes aan elkaar geplakt, hè, zodat je dan 8 uur achter elkaar draait. En in de nacht heeft iemand van 's avonds 11 tot 's ochtends 7 de dienst gehad. En daarna iedere keer een ander 4 uur. En zo hebben we alles opgevuld tot zo dadelijk 3 uur en dan zit het er weer op. Hoe waren de nachten? Nou, ik heb 1 nacht gehad. Het was een erg rustige nacht wat betreft de wind. Want daar moeten we het toch van hebben. Maar een erg gezellige en fijne nacht wat betreft bezoekers. Ik heb niet alleen gezeten. Heel erg fijn. Tweede Pinksterdag was tevens de dag van de wind. Een idee van de molenaars zelf? Het is ontstaan een jaar of 8 geleden. Dat we dachten, goh, we willen eens wat reuring rondom die molen. En molen is wind, is weer, is vliegers, is paragliders. Al dat soort dingen. En toen hebben we gezegd, als we dan eens een dag van de wind maken. Die molen heeft in elk geval windmolen nodig. En rondom dat thema wind zijn we uit gaan bouwen. Veel technische vragen werden gesteld aan de molenaars. Zo ook in ons vorig item. Molenaar Wil Weijers geeft antwoord op onder andere de vraag: waarom draaien de wieken tegen de klok in? Dat is een hele goede vraag en er zijn meerdere antwoorden op mogelijk. Ja. De meest eenvoudige is omdat het ooit zo afgesproken is. Ja. Dus een andere verklaring is dat als je de wiek inklimt, dat je rechterhand ben je sterker mee. Dus dat je die kunt gebruiken om op de zijden aan de wieken te bevestigen. En die linkerhand om je dan te beschermen. Dat is nog een verklaring. Een derde verklaring, dat vind ik persoonlijk nog de mooiste, is dat de bomen hier groeien eigenlijk met de zon mee. Hè? Dus van oost over zuid naar west toe. En dan eindigt een boom een beetje, zoals het mooi heet, getordeerd groeit. Nou, en vroeger werden bomen gebruikt als as in de molen. Nou, als je die dan op die manier zo in de molen legt, dan rolt die op zijn natuurlijke manier mee. De andere vraag was: hoe draaien jullie de molen in de juiste stand, zodat het zo gunstig mogelijk is wat betreft de windrichting? Nou, dat doen we met het kruiwerk wat aan de molen zit. Als we goed kijken naar de molen heeft hij van die hele grote gele schoren. Daaronder zit een kruibok waar we met een hendel op handkracht die molen steeds verder omzetten. En dan kan die hele kap met wieken en kruibok draait dan helemaal rond bovenop de romp van de molen. Dus zo zetten we hem steeds weer in de wind. Veel toeschouwers genoten en er werd luid geapplaudiseerd voor het behalen van de 150 uur. Het was een behoorlijk zware week. Ja, ik merk toch op een gegeven moment dat je geen 20 meer bent. En zeker als 's nachts hebben we een paar keer punt gehad dat er geen wind was. En dan kun je niks, dan zit je maar te wachten. En ik ben best wel moe als ik voor mezelf spreek. Maar ja, het is gewoon zo mooi om te doen. Hè? Het is wel zo bijzonder. En zeker als je hier 's ochtends zit en die zon komt op. Nou, dan moet iedereen eens een keertje komen kijken. Maar niet komende week. Nee. De burgemeester sprak ook over het redelijk behouden zijn gebleven van de molen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Des te meer reden om deze molen in gebruik en in goede staat te laten zijn. Daarvoor zijn sponsorgelden nodig, omdat op dit moment alleen de Nederlandse staat een bijdrage levert. Het doel was om tijdens de 150 uur 10 euro per uur op te halen en dat bedrag is zeker gehaald. Een topprestatie en de molenaars en ook de stichting dankten iedereen voor hun bijdrage. Voor meer informatie kunt u altijd kijken op de website.